U ziet denk ik al naar welke icoonsoorten deze maand op zoek zijn. De bever. In 1826 is de bever uitgestorven in Nederland en in 1988 hebben ze hem weer geherintroduceerd. Het gaat nu stukken beter met de bever. Ook al gaat het nu beter, het is niet makkelijk om bevers te spotten, want ze zijn voornamelijk 's nachts actief. Sporen daarentegen zijn dan weer wel makkelijk te vinden. Hoe herken je het dier nou eigenlijk? Het is een groot bruin beest met een aparte platte staart, wat lijkt op een mattenklopper. Ook de tanden zijn herkenbaar. Ze zijn roodbruin van kleur en laten dit soort knaagsporen na. Heeft u ook een bever gezien of beversporen gezien? Voer deze dan in via waarneming.nl. Zo helpt het icoonsoort in beeld te brengen en creëren we een beeld van de natuur in Papendrecht.